Aruba está arriba e bom caminho da hora para pedir cumprimento com norma não pressupostário para o que está 2016. Essa é a impressão do Colégio de Supervisão Financeira, CAFT, maneira a indicar já o esta tarde. O colégio quer vigilar o esforço do governo para reforçar as finanças públicas de forma sustentável, com vista a um pressuposto de zero déficit. Depois de topa Ministério de Finanças, governo e uma conversação confidencial com a Comissão Financeira de Estado, CAFT quer saber também se setco loting risco. CAFT está dando seu primeiro comentário sobre o status de nossa finança pública e cumprimento com norma pressupostário. Está começar observando o pressuposto 2005. We hebben natuurlijk het jaar 2015 behoorlijk achter ons. We zijn in afwachting van de jaarrekening. Dan wordt als het ware de finale staat opgemaakt over 2015. En de indrukken die we hebben gekregen in de gesprekken met de minister van Financiën is dat daar niet grote verrassingen in zitten. Met andere woorden, afgelopen jaar is Aruba afgesloten met een tekort in de orde van 100 miljoen gulden. Misschien ietsje minder of ietsje meer, maar in die orde. En dat betekent ongeveer 2% van het BBP. Daarmee is Aruba vorig jaar beduidend onder de norm gebleven. A norma para o déficit pressupostário estava a 3,7% de GDP no 2005. O Colégio de Supervisão Financeira insistiu que o déficit inferior ao ano passado devia na fator incidental, maneira hecha que o SVB exonerar o governo de débito de mais de 60 milhões de florins e a introdução de cinema VAS, fim de ano passado, para cobrar belasting. Agora, nós estamos na metade de 2016 e já CAFT a que cifra no financeiro de por quartal de ano aqui, ribe trajecto para cumprir com a norma pressupostário. Ons oordeel is dat Aruba min of meer op koers ligt voor opnieuw een tekort in de orde van 2%. En dat is dan in lijn met wat in de LAFT staat. Want dit jaar mag het tekort ook niet hoger zijn dan 2%. Met andere woorden, vorig jaar een tekort van ongeveer 100 miljoen gulden. Dit jaar ongeveer hetzelfde bedrag, ook in de orde van 100 miljoen gulden. Misschien iets daarboven, iets daaronder. Obviamente, CAFT a informado su mestre be protocolo com a firma que Petrolero Setgo para rehabilitar a refineria e que impacto econômico is aquilo por ting. Aan de ene kant wil je graag weten wat betekent dit voor Aruba. Heel veel, dat is duidelijk. Het zal zeker een grote impuls geven aan de economie, aan de werkgelegenheid. Zeker een heel positieve ontwikkeling. Wat je graag wilt weten is wat betekent dit voor de begroting en welke risico's zou het land Aruba daarop lopen. We hebben ons daarover laten bijpraten in de Raad van Ministers, maar zijn nog in afwachting van de overeenkomsten, zodat we die nader kunnen bestuderen en de risicoanalyse. Ervan uitgaande uiteraard dat de staten akkoord gaan. Maar dat dit, indien het allemaal doorgaat, van groot belang zal kunnen zijn voor Aruba, dat is evident. En ook dat het de uitdagingen voor de begroting mogelijk ook wat draaglijker maakt, dat is ook evident. Mas com o impacto econômico, o presidente de CFT Itapurba, para de forma diligente e riba plazo corto, señalar que impacto o desarrollo tem propriamente riba presupuesto de ano aqui. En de minister van Financiën is voornemens om met een nota te komen waarin hij aangeeft welke de gevolgen van Citgo zijn voor de begroting en dan ook met een begrotingswijziging. Wat ons betreft zo snel mogelijk. Nadat de staten akkoord zijn gegaan, Aruba heeft een traditie in het verleden dat begrotingswijzigingen heel laat waren, pas aan het eind van het jaar. Ja, dan kun je als staten niet meer bijsturen. We hebben erop aangedrongen dat die begrotingswijziging, waarin dus de impact van Citgo verwerkt wordt, laat ik zeggen eind augustus, begin september, zou kunnen worden aangeboden. En daar wordt ook hard aan gewerkt. Giovanni Muller, Notícia Benochi. O comentário inicial do Colégio de Supervisão Financeira da parte positivo e a organização aqui sempre tem uma atitude de cautela. CAFT asseñala que o governo de forma estricta mestre vigila seu risco financeiro. Densa que gasto de personal te queda ponto de preocupação para CAFT.